Dus dat is dan zo. Wat meer kobbel gebruikt. Mag ik even een video van duiven of controleren überhaupt met dat steentje van dat het maar een één wijdgangetje is, een één diepgangetje is? Diep. Stap daar en daar. Nee, kijk, want hier komt een muur. Nou, volgens mij zit er wat op meer tussen. Voor mij heeft hij altijd een ook gewoon een driebreed gangetje. Ja, gangetje is toch driebreed? Ja, dat wel, maar ik bedoel, drie heeft nog eens van dit tot dit bijvoorbeeld. Is toch drie? Kan je niet tellen, Drew? Oh ja, nee, nou zie ik het, nou zie ik het. Kon je niet slaan. Nee, ik moet altijd verrekenen met de buitenkant van het gebouw, want zijn buitenkant is altijd 9 en onze binnenkant is natuurlijk 7. Ja. Kobbelmania. Als je twee van die dingen vindt, twee van die huiterspullen ook hoor. Die shards, dan hoor je het meteen. Mooi zo. Is die pack nog in de buurt? Zo ja, dan maak ik hem af. In de buurt? Nee, packs zijn het wel nog om mee te traden. Op het moment dat je ze tradebaar hebt gemaakt. Drew is ook even in een andere Discord groep te vinden. Want het spelletje Hardbound is officieel nu alpha versie kunnen downloaden. Oké. Okay. Ja, Hardbound is, is een game van een developer die ik, waar ik ook andere spellen van heb gespeeld. En die, waar ik ook toen mee contact heb. Ah. En op zich, 4 is echt een hele geweldige. Okay. Hij heeft, als je op mijn kanaal kijkt en moet je even zoeken naar Champions of Breakfast, dan zie je al direct wat voor spel hij onder andere heeft gemaakt. Maar Champions of Breakfast vond ik actueel geweldig. Goed, hoeveel basins gaan we nodig hebben? Voor de smeltery. Gewoon 3x3. We hebben niet zo'n grote nodig. Nee, dat bedoel ik niet. Zo'n, hoeveel basin... Die dingen, Gewoon hoeveel drains, hoeveel... Doen, en dan... Wat zei twee je? Voor ingots. Dus één voor blocks, twee voor ingots? Ja. En gaat het ook doen met hetzelfde aantal aan, ook gewoon met 3 van die drains, of doen we dat met 2 drains zodat we eentje op een hoek hebben? Wat jij het makkelijk vindt. Ja, weet je wat is als we, als we er 2 op een hoek hebben, dat bespaart gewoon in principe uiteindelijk 2 van die share breaks. Ja, nou, dan doe je dat hoor. Fuck!
jou! Fuck jou! Woe! Je family, la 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 la. Hugo! Ja? Ethereal Essence! Oh! Je hebt wat er? Ethereal Essence. Oh, dat is... Ik heb een zwaard tussen kop heen gedrukt. Yeah. Lekker kobbelsteen, lekker kobbelsteen. Daar heb je kobbel met zijn uitgebreide hoofd. Daar heb je cobblestone. Daar heb je cobblestone. Kobbel nodig. Hoppa. We hebben alleen nog even wat obsidian nodig. Dan kunnen we alumite maken. Obsidian. Ziende fatsoenlijke tools maken. Nou, is gewoon een bekertje lava en een bekertje water in de smelter hier gooien. Ja, ik weet niet tot hoever dat werkt in deze versie. Ja, dat werkt. Ik heb er sommige moppacks gebruikt en toen werkte het ineens niet. Ja, maar ik heb dat al geprobeerd en dat werkt. Oké. Okay. Dan is het goed. Mooi. Want jij weet, jij bent hier de tester. Ik ben de master tester. Ik ben maar gewoon de lolo die zit toe te kijken en die niks doet uiteindelijk. Hij is de lolo. De lolo. Oh, lolo. Drury is gek. Had een grote neus. He's a crazy boy, crazy boy. On the floor. And he's shitting like he's never fucking shit before. Ik ga nog één gravel nodig hebben. He's a maniac, maniac. Oh, oh, oh. Ja, oh, oh, oh. Kijk, en dit mag ook naar small cobblestone tiles. Ik vind het een klein beetje donker dit, jij lijkt dit wel. Maar nee, niet. Het is gewoon letterlijk licht invalt door die bomen. Ah. Ik sta hier midden tussen die bomen, dus het is best wel donker hier. Hallo. Nou, hallo. Waar wil ik de smeltree bouwen? Die buiten of binnen? Wat wil jij? Nee, buiten kunnen we zo hoog maken als wat we willen.
Ja, maar hij hoeft helemaal niet groot te zijn. Het is alleen om tools mee te maken. Ja, oké, okay, dat klopt. Wat een smelterie. Dan zeggen we, is dit midden? Kun je deze veel snel van me weghalen? Oké. Nee, de drain. Oh, haha. Thank you. Oh jee. Yeah. Nou, hij staat. Misschien kun je die ene bassin beter hier neerzetten. Ja, klopt. Ja. Daarin. Ja. Zo komen ze daar en daar. Hoppa. Hoe weg mine? Moet ik alles doen hier? Ik heb geen pickaxe. Oké, dan moet ik even pitten, want het wordt nacht. Ja, maar even lekker pitten. Nee, jij hebt de bed. Bedje nou. Oh. Hey! En toen kwam er een creeper. Nee, niet. Ik ga even die skeleton daar weg toveren. Oké, okay. Nee, niet. Skeleton er weg toveren is een beetje auw, lastig. Hij is in het water, ik moet door het water heen. Nee, dank je. Wat is een spul wat ik nodig heb? Fuck off, zombie! Oeh, zuig alles op! Ja, mijn toverstok moet alles opzuigen, hè? Belangrijk. En hoe meer we met die toverstok kunnen doen, hoe beter dat het is. Ik zag net al iets wat ik wilde doen, het is alleen maar vergeten wat het was. Als ik van de modlijst kijk, dan zie ik hem misschien. Ik heb net een mod gevonden die ik heel graag wil doen. Hugo, hebben we wel een diamond? Nee. Damn it.
moet eerst gewoon normaal minen. Dus als je nou ook eens gewoon even een pickaxe maakt en mij een beetje meehelpt, gaat het allemaal veel sneller. Nou, ik zat dacht dat we dit misschien hadden. Plus, jij was de baas ook van de tools.